mensen, leuk dat jullie er zijn bij mijn eerste tour aflevering. Op deze natuurlijk super geweldige, mooie app. Vandaag hebben we dus vierde etappe gezien met veel aanvallen, maar ze leverden allemaal niks op, behalve natuurlijk de laatste dan. Tony Martin won de etappe en pakte daarbij het geel af van Chris Froome, de favoriet voor de eindoverwinning in de Tour de France. Hij had natuurlijk een superknecht bij zich, Geraint Thomas, wat de gaten moest dichten toen Nibali 3 keer ging. Maar het leverde allebei, alle 3 keer, niets veel op. Contador is ook teruggepakt door 2 superknechten, want die moest er 2 keer af door Peter Sagan en Benatti. Morgen hebben we dus de 5e etappe van Amiens naar Arras, een buitenkantje voor sprinters zoals Christophe Cavendish, Greipel, Michael Matthews, Peter Sagan en noem ze maar op. Ik wil het morgen gaan zien in de 5e etappe. Kan Tony Martin zijn gele trui verdedigen? Ik denk het wel natuurlijk. Hij zal natuurlijk moeten werken voor zijn kopman in die etappe, Mark Cavendish. Ik vond het een superleuke etappe. Hopelijk hebben jullie nog veel support in de Tour de France. En tot de volgende keer. See you later, mannen. Het ging supergoed. Doei!